Het landschap van het Scheldegebied heeft een soort Michelinster gekregen. Wij Zeeuwen zijn vaak een beetje bescheiden. Hè? We zijn er wel groot op. Maar als het dan erop aankomt, dan durven we dat eigenlijk niet zo hard op te zeggen. En laat de wereld het dan maar eens zeggen. Nou, dat gebeurt nu dus. En verder in deze uitzending. Duizenden mensen komen niet naar hun afspraak. En dit jaar geen ruzie rond de eerste kreeft. Goedenavond. VN-organisatie UNESCO heeft het landschap van de Scheldedelta helemaal van de Kop van Schouwen tot aan Antwerpen uitgeroepen tot geopark. Dat zegt u misschien niet direct wat, maar je kunt het zien als een enorm compliment voor het bijzondere landschap op de grens van land en water. Zeeland en Vlaanderen hebben er 10 jaar voor gelobbyd. Het is eigenlijk een uniek gebied vanuit geologisch standpunt, vanuit natuurlijk standpunt en vanuit cultureel standpunt. Het is internationaal gezien als een heel uniek gebied die absoluut de UNESCO Global Geopark status verdient. Gefeliciteerd allemaal met dit heugelijke moment. Wat dacht u toen u het nieuws hoorde? Yes, we hebben het. Ja, gewoon fantastisch. Ja, we zijn natuurlijk heel blij, ook vanuit de provincie West-Vlaanderen, dat het label is toegekend. We laten hier echt iets moois zien. We drukken een stempel op het gebied en we laten iets moois zien van Zeeland. Het is echt een samenwerking dat we kunnen vieren tussen de 5 provincies en tussen 2 landen, Nederland en Vlaanderen. Dus we kunnen alleen maar zeggen dat we heel blij waren toen we het nieuws vernamen. Dat betekent gewoon dat de wereld erkent dat dit een uniek gebied is. En ja, wij Zeeuwen zijn vaak een beetje bescheiden. Hè? We zijn er wel groot op. Maar als het dan erop aankomt, dan durven we dat eigenlijk niet zo hard op te zeggen. En laat de wereld het dan maar eens zeggen. Nou, dat gebeurt nu dus. Dat is toch hartstikke mooi. Geopark is een mondiaal keurmerk dus, een soort Michelinster voor landschappen. En met dat keurmerk wil de provincie Zeeland het landschap meer onder de aandacht gaan brengen. Dus op verschillende plekken komen informatieborden en uitkijkposten om het aan de man te brengen. We staan hier bij de verdronken stad Rijmerswaal. En vroeger de 3e stad van Zeeland in de middeleeuwen. Een stukje scherf. Hier hebben mensen gewoond, hè. En dit is duidelijk middeleeuws aardewerk. 40 plekken in de hele Scheldedelta worden extra uitgelicht. Zoals deze historische plek bij de Oesterdam. Waar die witte auto nu rijdt, dat is ongeveer op Marktplein. Wat is het plan om deze plek wat meer uit te lichten? Wat gaat er hier gebeuren? Men denkt dus eraan om hier de oude stad, de stadsplattegrond, weer zichtbaar te maken met bijvoorbeeld oesterriffen. En dan de oude woonblokken daarmee zichtbaar te maken, of de oude straten. Dan wordt het wel drukker op deze hele bijzondere plek. Geen massa-toeristisch attractie iets, maar gewoon een mooie plek, stil aan de Oosterschelde, waar mensen kunnen genieten van het landschap en van de historie die hier is geweest. Dat zijn de belevingen waar we eigenlijk in Zeeland ook naar op zoek zijn. Het predicaat geopark betekent niet dat er nooit meer een hoogspanningsmast of een bedrijf bijgebouwd mag worden. Het geeft geen wettelijke bescherming, zoals bijvoorbeeld wel het geval is bij Natura 2000 gebieden. Nee, geoparken is enkel bedoeld om mensen op de schoonheid en het unieke karakter van het landschap te wijzen. Landschap dat nergens anders ter wereld voorkomt. Al het verzet ertegen ten spijt gaat het ADRZ definitief weg uit de Victoria Kliniek in Zierikzee. De huur is opgezegd per 1 april, aanstaande maandag dus al. Er wordt vanaf dat moment afgebouwd en over een half jaar gaat de polykliniek echt dicht. De boel is verouderd, er is een personeelstekort en het ADRZ zegt alles geprobeerd te hebben om op Schouwen-Duiveland zorg te kunnen blijven bieden, maar het is gewoon niet haalbaar. Blije mensen, want Borselen heeft weer een supermarkt. Vorig jaar ging die dicht en dat bleek een groot gemis. Het was echt een beetje uitgestorven. En nu zit er weer leven in de brouwerij. Dus dat is heel goed voor ons dorp. De buurtsuper is niet alleen een plek voor boodschappen, maar voor veel mensen ook een ontmoetingsplek. Ik ben ervan overtuigd dat het helpt tegen de vereenzaming. Want ben je helemaal alleen, dan kan je hier even je boodschapje komen doen. En dan kan je even een bakje koffie doen. En als er iemand bij zit, dan kan je gewoon even je gesprek doen. Van hoe is het nou met jou? Het wordt gerund door 3 vaste krachten en 30 vrijwilligers.
En daar zitten ook mensen met een beperking tussen, zoals de dochter van Petra. De dorpswinkel is voor mijn dochter een mogelijkheid om draaien te kunnen gaan ontwikkelen. Dus dat vind ik dan inderdaad de mooiste dag. De fractievoorzitter van de VVD in de gemeenteraad van Middelburg wordt wethouder in Vlissingen. Wilfried Boonman. Hij volgt Sal Krakau op, die vorige maand aftrad. Boonman stopt uiteraard met zijn raadswerk in Middelburg. De provincie en alle gemeenten in Zeeland, behalve Vlissingen, hebben aandelen gekocht van Stedin, die stroom levert in de provincie. Een win-win situatie is het. Stedin heeft geld nodig om het elektriciteitsnetwerk uit te breiden. En Zeeland hoopt inspraak te krijgen. Al is de invloed beperkt. Er is voor 10 miljoen euro ingelegd, maar dat is maar 0,2% van de aandelen. Zo'n 20.000 tot 30.000 mensen per jaar komen niet opdagen voor hun afspraak in ziekenhuis ADRZ. En daar willen ze iets tegen doen, want het is zonde van de tijd en het geld. Ik ga erover verder praten met Niels Schuurbeers, die is bij het ADRZ in Goes. Niels? Niels, volgens mij is hij er niet. Nee, dat klopt. Ik ben daar niet. En dat komt dus vaker voor bij het ziekenhuis. Zo'n 75 mensen per werkdag komen niet opdagen als ze eigenlijk bij het ziekenhuis moeten zijn. Er zit dan een dokter klaar, er zit personeel klaar, er staat apparatuur klaar en er is geen patiënt. En in die tijd hadden ze dus wel iemand anders kunnen helpen. Ja, dus dat kost ook gewoon een hele hoop geld. Zeker, als je ervan uitgaat dat dit 20.000 tot 30.000 keer per jaar gebeurt, zoals het ADRZ aangeeft, en een afspraak zo'n 100 euro kost, dan heb je het dus op jaarbasis over een bedrag van 2 tot 3 miljoen euro. En dat is natuurlijk op jaarbasis best wel veel. Ja, dan gaan ze er iets tegen doen. Wat precies? Nou, er werden al herinneringsmails gestuurd om mensen aan hun afspraak te herinneren. Maar nu gaan ze dus ook 1 of 2 dagen voor een afspraak mensen bellen om te vragen of ze toch nog steeds naar die afspraak komen. Dan hebben ze natuurlijk niet de tijd om iedereen te bellen. Dus kijken eens of iemand een geschiedenis heeft van niet opkomen dagen of vergeten. Word je gebeld, blijkt dan dat je niet kan, kunnen ze nog iemand anders bellen om dat tijdslot op te vullen. En dat allemaal om de oplopende wachtlijsten tegen te gaan. Dankjewel Niels, fijn dat je er was. Een soap was het vorig jaar. De opening van het kreeftenseizoen werd op 2 plaatsen georganiseerd vanwege ruzie. Dit jaar ging dat beter. Vanmiddag werd op de Oosterschelde de eerste kreeft van het seizoen boven water gehaald en naar Zierikzee gebracht. En daar is ook, als het goed is, collega Erik Holm. Ja, Erik, geen gedoe dit jaar? Nee, geen gedoe dit jaar. Vorig jaar wel. Stichting Promotie Oosterschelde Kreeft vierde vorig jaar de officiële opening van dat kreeftenseizoen in Kortgene. Nou, daar waren de inwoners van Zierikzee heel erg boos over, want Kortgene ligt namelijk niet aan de Oosterschelde. Nou, daarom vierden ze allebei hun eigen feestje en haalden ze symbolisch ook die eerste kreeft boven water. Maar dit jaar hebben ze dat op een andere manier opgelost. Ik zie het is een mannetje en we noemen hem Lennart naar de kreeftenvisser. We hebben Lennart gevangen en dat hebben we samen gedaan met de commissaris van de Koning en de groepscommandant van de onderzeedienst, Jeroen van Zanten. En wij schenken deze kreeften aan Zierikzee. En dan hebben ze toch de eerste kreeft in Zierikzee en dan is iedereen blij. Jullie zijn ook blij met deze oplossing, met deze samenwerking? Tuurlijk, als het allemaal in harmonie gaat, dan is het goed voor Zeeland, dan is het goed voor de kreeft en goed voor de aangesloten restaurants. Want wij moeten nog 3 maanden die promotie doen. Ook de organisatie in Zierikzee is erg blij met deze oplossing. Als het gewoon gaat zoals we dat afspreken, dan is het goed. Dan heeft ieder zijn ding. Wij gaan hier verder met het feest hier van Zierikzee. En de organisatie daar gaat naar Baarland toe en daar wordt zeg maar een feestje gehouden met genodigden. En dat is een totaal ander feest dan wij doen. Ja, Erik, de vrede lijkt getekend, maar er zijn dus wel 2 verschillende feestjes. Waarom is dat dan? Ja, hierachter is dus een feestje vanuit Zierikzee en de Stichting Promotie Oosterschelde Kreeft. Die viert vanavond een feestje in Baarland met een gala-diner waar mensen in smoking en gala-jurken naartoe konden. En want, zo zeggen ze, dat past beter bij het exclusieve karakter van die kreeft. Ja, en er was toch ook altijd een BN'er en een veiling voor het goede doel? Ja,
Die was er vanmiddag ook. Geen bekende Nederlander, zoals voorgaande jaren. Ronald Koeman, Edwin Evers heeft hier geveild. Maar er was wel een veiling. En die veiling die heeft zo'n 4000 euro opgeleverd. En die ging dit jaar naar 2 goede doelen. Namelijk Stichting De Bende van het Strand en de reddingsbrigade Schouwen-Duiveland. Dus eind goed, al goed. Ja, en gelukkig was jij er toch een beetje een BN'er. Dankjewel, Erik. Je kon pech of geluk hebben vandaag. Er viel regen, maar tussendoor waren ook zonnige momenten. Er stond wel flink wat wind. Het werd 10 tot 12 graden. Morgen ook af en toe zon. Aan zee is het zonnigst. Meer landinwaarts kan een bui vallen. En over buien gesproken, de dagen na morgen beloven weinig goeds. Daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond. Dag!